Yo, dap gasten, ik ben door Sony uitgenodigd om naar Londen te komen voor een evenement rondom de film Chappie. Dat is een nieuwe film die komt in de bioscoop. Ik krijg niet betaald om daar naartoe te gaan en om er iets over te zeggen. Maar dat maakt me niet eens zo heel veel uit, want er zijn heel veel vette YouTubers uit de hele wereld. En The Book of Mormon, de allervetste show op deze aarde, die draait in Londen. En er is voor mij niets lievers op deze aarde dan The Book of Mormon een keer bekijken. Het staat bovenaan mijn bucketlist. Ik zal en moet The Book of Mormon bekijken, dus ik had zoiets. Zo, fuck it, ik ga naar Londen en jullie gaan mee. Zo, logischerwijs kom ik natuurlijk aan in Londen, maar dat maakt niet uit, want in Engeland vliegen de pontjes er weer af. Ja, en dan kom je aan bij je hotel. Het is ook zo'n romantische kamer voor twee personen met lekker veel hout, lekker hipsterachtig. Stomme hipsters. Hipster telefoon. Hipster werkplekje in de hoek. Een mooie hipster radio. En elke hipster heeft natuurlijk een geweldige point of view over de stad Londen. Laat maar. Zoals ik aan het begin van deze video al zei, ik wil of nee, ik moet naar de Book of Mormon. Dus op naar het centrum van Londen. Nou, zoals je kan zien loop ik hier nu bij Piccadilly Circus. Ik heb het helemaal gered, alleen ik ben alsnog te laat voor de Book of Mormon. En ik ben daar best wel heel erg mee teleurgesteld. Dat wou ik nu echt al 4 jaar op rij zo graag zien. En ik ben 5 minuten te laat. Echt helemaal kut. Heel erg teleurgesteld. Maar ik ben nog wel in het centrum van Londen gebleven. De muziek van de volgende sequentie is gedaan door dit meesterbrein die de pion bespeelde. De volgende dag had ik op ongeluk verslapen en ik moest rennen voor de bus, maar gelukkig stond de bus er nog. Die bracht mij met mijn brakke kop naar het Sony hoofdkantoor waar we de regisseur van Chappie en District 9 konden ontmoeten. Hij lulde wat raken en signeerde mijn poster, wat hij trouwens voor iedereen deed. Daarna moesten we even wachten, maar mochten we in een speciale bioscoop in het centrum van Londen als allereerste de film checken. Wow, wie heeft daar een GoPro geplaatst? Dus ja, we hebben net de film Chappie bekeken en eerlijk is eerlijk, hij is best wel gruwelijk. Helemaal omdat ik bepaalde stukken kon herkennen van Die is de Mol. Dat speelde zich 2 jaar geleden ook in Zuid-Afrika. En ik heb deze vette Chappie-orgen gekregen. Het enige verneukte ding is nu dat we hier 2 uur moeten wachten op de hotelkamer voordat we weer verder gaan. Ik verveel me. Tja, ik verveelde me. Ik was nog steeds in Londen, dus ik ging de straat op. Oh man, ik zou wat water lusten. Heb ik even geluk? Chill. Dit ziet er echt uit alsof iemand wordt opgegeten door Pac-Man. Ze hebben een hele saaie lift hier, maar wel een heel mooi schilderij. Oh, dat ben ik zelf. Sorry. Weet je kan zeggen wat je wil over deze fiets, maar deze man heeft tenminste nog wel zijn hangslot. En als ik hier omhoog kijk, dan zie ik wat veel indrukwekkenders. Iemand heeft schoenen opgehangen op 5 meter hoogte. 5 meter hoogte, oké, dat is bijzonder knap. Blablabla, to be returned upon a payment of 150 pond penalty. Hey, penalty. Daar zijn wij Nederlanders niet zo goed in, dus laat maar zitten. After injury, deep freeze it. Deep freeze. In Nederlands, deep freeze. Zoals je kan zien regent het hier flink, de hele vloer is nat. En dat kan je toch niet maken? Oh, wacht. Pas op, de vloer is nat. Ze hebben een bordje neergezet voor de regen. Heel slim. In en out 7 pond. Nou, dan kunnen de wallen nog een puntje aan zuigen. Letterlijk en figuurlijk zuigen. Oké. Warning, CCTV in operation. Nu maar hopen dat de operatie goed gaat. Succes jongens, succes. Diezelfde avond gingen we weer met de bus naar een verlaten gebouw waar we met Gravity mochten gaan klooien.
Van deze vrolijke vlierenfluiten kreeg ik nog een keer les om graffiti te gaan spuiten. Dat was dan het makkelijke gedeelte, want daarna moest ik een of ander pak aandoen. Ja, weet je, ik ben niet heel erg handig. In English they would say that I'm very unhandy. Helemaal omdat mijn pak al gescheurd was bij het aantrekken, maar fuck it, we mochten graffiti gaan spuiten. Hier op de achtergrond. Hij is prachtig geworden. Op een manier van, Bardo, je hoeft niks te doen, je hoeft alleen maar zwart erop te spuiten. Maar het is gravity. Jee. Tijdens het hele gebeuren waren er ook heel veel internationale YouTubers uit allemaal landen. Met wie ik natuurlijk ook even heb opgenomen. Alleen ja, dan is alles voorbij. En kan het feesten beginnen. We gingen naar een cocktailbar tot diep in de nacht. Ja, dit shot is heel ironisch, want hier probeerde ik scherp te stellen, terwijl ik zelf niet helemaal scherp was. Oh ja, en ik heb de hele avond rondgelopen met een stuk van mijn pak aan mijn schoen. Kutleven. Alweer! Haha, 2 dagen Bardo in je hotel. Dat geeft behoorlijke rommel. Voetje, hallo voet. Hallo. Alle troep heb ik netjes in de vuilnisbak gedaan en aangestand. Wow! Hek het ondersteboven. Bij de receptie vertelden ze mij nog dat er een rooftop was met een prachtig uitzicht over de hele skyline van Londen. Met een terrasje en, hier komt het beste, een supergroot zwembad op het dak. Maar helaas moest ik er net weer vandoor onder de naam Bordo. Nou jongens, we komen nu aan op Gatwick Airport. En Londen, het was werkelijk waar... De G! Precies, yeah! Yeah! Yo, dat gasten, wil jij deze Chappie oren winnen op deze Chappie poster gesigneerd aan mij, Bardo Stater? Dat kan. Het enige wat je hoeft te doen is deze video tweeten op Instagrammen. Maak een foto en tweet de link. Mention mij erin, @BardoAllens. Linkje in de beschrijving. Wie weet ben jij er wel een van deze 2 vette prijzen. En ik ben heel erg benieuwd, wat vond jij van deze video? Wil je dat ik vaker op reis ga? Vinden jullie dat leuk? En zo ja, naar welke stad moet ik de volgende keer gaan? Laat het me weten hier beneden. Want wie weet gaan we dan nog wel meer steden verkennen in de toekomst op Banjo Movies. Het is helemaal aan jullie en als je wil winnen, tweet, like of deel deze video dan en mention mij erin. @BardoAllens, linkje in de beschrijving. Tot volgende week zondag. Watertje. Oh ja, en trouwens, stel je wil deze prijzen niet winnen, dat kan ik begrijpen. Dan kan je hier doorklikken naar de vorige video. Is ook heel leuk. Het is aan jou. Later.